Hallo allemaal, welkom op mijn Slow Stitching kanaal. Vandaag ga ik laten zien hoe je een vestonsteek borduurt. Deze steek kun je op verschillende manieren borduren, maar ik laat nu zien zoals ik hem vroeger heb geleerd en zoals ik hem altijd borduur. Ik kom met de naald naar boven. Zo. En als ik dan begin, dan steek ik recht daarboven, steek ik weer in. En dan kom ik op hetzelfde punt beneden weer naar boven. Zo, dat is het begin. Dan hou ik de draad even vast. En dan steek ik een klein stukje verder, steek ik weer in. En dan kom ik hier weer uit met mijn draad en naald. En dan gaat hij zo. En dan ga je hiernaast weer insteken. En dan. Kijk, en dan houdt de draad die lus zeg maar vast. En zo kun je doorgaan. En dan krijg je een hele leuke steek. Dat is ook een mooie randafwerking. Wat je ook kunt doen, is gewoon de hoogte veranderen. Kijk, nu ben ik even hoog begonnen. Maar als ik nu wat lager insteek en ik zo, kom hier omhoog. Kijk, dan krijg je een kortere stok. En als je dan de volgende zeg maar weer wat hoger insteekt. Dan wordt hij weer wat langer. Kijk, en zo krijg je dan wel weer een hele leuke afwisseling. Zo. Kijk. Je kunt ook zeggen, ik wil heel dicht de steken bij elkaar hebben. Dus dan steek je gewoon heel dicht naast de volgende, steek je in. En dan krijg je dat het heel dicht op elkaar zit. Kijk, en nou zie je dat het dit oploopt. Dat kan ook. Dat is was niet helemaal mijn bedoeling, maar het is vanzelf zo gegaan. Kijk, dat kun je dus ook expres doen. Dat je dan iedere keer de steek iets korter maakt. En dan ga je daarna weer de steek iets langer maken. En dan krijg je een soort boogje. Kijk, dan krijg je dit effect. Even kijken. Wat je ook kunt doen,
Kijk, en als je dan bijvoorbeeld klaar bent met die steken, je wil stoppen, dan steek je hiernaast weer in en dan zet je de steek zo vast. Je kunt zeg maar ook een gewoon rijtje naast elkaar maken. Dan begin ik er eventjes hier. Zo. En dan maak je bijvoorbeeld een hele brede. Kijk, zo. Doe je een aantal. Of net zoveel als je wilt. En dan kun je bijvoorbeeld met een tweede kleur, draai ik hem om. En dan met een tweede kleur kun je dan zeg maar de andere kant op borduren. Zo. Kijk, en dan steek je bijvoorbeeld precies tussen deze twee pootjes in. Kijk, zo. En dan krijg je, kijk, dan krijg je dit effect. En zo kun je van alles en nog wat variëren met deze leuke steek. Zo, kijk. Nou, je kunt vast zelf nog wel het een en ander bedenken, maar dit was eigenlijk de basis van deze steek en enkele variaties daarvan. Ik hoop dat ik het duidelijk heb uitgelegd en graag tot de volgende keer.